Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Gisteren deed de rechtbank uitspraak in een bodemprocedure die door de organisatie Clean Air Everywhere in 2016 was aangespannen. Volgens de rechtbank moet het land Curaçao er vanaf 1 september 2020 voor zorgen dat er ter plaatse van het meetstation Cas Chiquitu geen overschrijding meer plaatsvindt van vastgestelde normen voor zwaveldioxide en fijnstof. Daarmee wordt Curaçao gedwongen zich te houden aan de normen van Wereldgezondheidsorganisatie WHO. Giselle McWilliam zal vandaag worden beëdigd als minister van Economische Ontwikkeling. En huisarts Yves Koop zal dan in het parlement de plaats van McWilliam innemen. Daarmee komt het eind aan een periode van 6 maanden nadat Steven Martina zich terugtrok als minister van Economische Ontwikkeling en minister van Financiën Kenneth Gijsberta voorlopig 2 ministersposten waarnam. McWilliam is parlementariër sinds 2016. Volgens de Vereniging Medisch Specialisten Curaçao is het huidige beleid van de minister van Volksgezondheid, Suzieke Media Reumer, desastreus voor de zorg op Curaçao. De overheid bepaalde onlangs dat doktoren en specialisten van 65+ geen patiënten meer mogen behandelen die verzekerd zijn bij SVB. Dat leidt er volgens de vereniging toe dat meerdere praktijken van specialisten zullen moeten sluiten. En dat zal weer als gevolg hebben dat er langere wachttijden ontstaan voor patiënten. En dat kan gevaarlijke gevolgen hebben, aldus voorzitter van de vereniging Alexander Saleh. Gisteren vond onder belangstelling van veel familie, vrienden en kennissen de begrafenis plaats van Juliana Inquindrik Joe. Zij kwamen tijdens een verkeersongeluk om op 16 augustus in de Savaan. Het ongeluk heeft tot veel commotie in de samenleving geleid omdat de chauffeur waarschijnlijk door rood licht reed. De familie deed gisteren tijdens de begrafenis een oproep om hun dood niet vergeefs te laten zijn. Ze hoopten dat mensen hierdoor voorzichtiger gaan rijden in het verkeer. De Arubaanse minister van Justitie Andien Bikker wil mensen die naar de luchthaven of naar een andere organisatie bellen om aan te geven dat er een bom ligt, zwaarder straffen. Aruba heeft de afgelopen periode vaak te maken gehad met mensen die zomaar opbelden en deden alsof er een bom lag. Dit heeft ernstige gevolgen voor het toerisme, zegt Andien Bikker, en toerisme is belangrijk voor Aruba. Daarom wil hij zwaardere straffen instellen. Een warm welkom gisteren voor het team van Liga Pabau. Ze zijn tweede geworden van de wereld en kwamen gisteravond thuis op Curaçao. Veel mensen kwamen de spelers opwachten. Ze werden flink in het zonnetje gezet. En daarmee is een einde gekomen aan een prachtig toernooi waarbij Curaçao ook heel goed in de aandacht is gebracht. Nu moeten de leerlingen binnenkort gewoon weer naar school. Het zou een hele omschakeling zijn naar een succesvol toernooi in Williamsport. De liefhebbers kijken er al lang naar uit. Het Curaçao North Sea Jazz Festival 2019 staat op het punt van beginnen. Aanstaande donderdag is de eerste avond en de afgelopen periode is er hard gewerkt om alles weer klaar te krijgen. Het gaat van muziekinstallaties tot parkeerplaatsen. En op de beelden is te zien dat er hard gewerkt wordt, maar dat bijna alles klaar is voor een van de mooiste festivals van het jaar. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.